De schrik zit er goed in bij kunstenaar Kobi Meijer. Ze wie sneunt te winkelen doet ze een telefoontje krijgen dat het beeld fort weer. Ja, je weet op dat moment eigenlijk helemaal niet wat je moet zeggen. Je hoort dat en je vindt het heel vervelend en je beseft het nog niet echt. En je hebt ook nog steeds het idee nu nog wel dat het beeld misschien nog wel weer opduikt. Ze had man waandewest met het beeld en het speciaal makken voor een goede vriendinnen. Verbondenheid jouwt om wat de vriendschap van Kobi budget. Een protte meisje denken nou een stellerij, maar Kobi Meijer zocht dat toch krijgt wat oors. Ja, misschien, we hopen toch dat het beeld nog weer terugkomt. Dat misschien iemand hem meegenomen heeft die het beeld gewoon heel erg mooi vindt. En hem daarom mee naar huis genomen heeft. En misschien is op deze manier de drempel iets minder hoog om te zeggen, nou ik breng hem gewoon weer terug. De organisatie er bot mij on. Neerjeder is er een beeld stellen van de kunstroute in Kouderen. Daar hebben we wel eens vernielingswest en daarom wienden dit hier al extra maatregels naam. We hebben ze vastgeplakt. We zetten ze in tuinen van mensen die betrokken zijn en die het ontzettend leuk vinden om een beeld in de tuin te hebben. Die er ook op passen en ze af en toe ook eens even oppoetsen. Maar ja, wat is genoeg? Er wordt van alles ondien om het beeld weerom te vinden. Speciale posters, die in het centrum van Koudem hingen, moeten daarbij helpen. Want de verbondenheid moet kosten wat kost weerom komen. Daarna hebben we actie ondernomen naar de pers. We hebben overal dingen opgehangen. Ik weet niet meer wat we verder moeten doen. We hopen dat het terugkomt. En niet alleen voor de commissie, maar juist voor Kobi.